Via Cultura Live. 9 kandidaten voor het algemeen bestuur van het waterschap Hollandse Delta. Dit bestuur wordt tijdens de verkiezingen op 15 maart door de inwoners nieuw gekozen. Maar wat weet u eigenlijk over het waterschap en hun werkzaamheden? In het gesprek vertellen de kandidaten wat hen bezighoudt en hoe verschillend ze kijken naar het waterschap. 2 uur lang een debat over onder meer schoon water, de bescherming tegen water, droogte en mollen in de dijk. De live muziek is van Gerben Verhaar en de presentatie in handen van Tim Landa. En welkom terug allemaal. Fijn dat jullie er zijn bij het debat georganiseerd door Via Cultura hier in Dordrecht. Jullie hadden nog 2 pitches van ons te goed. Die zouden eigenlijk voor de reclame komen. Die gaan we nu lekker doen. Ik weet niet wie van jullie zou beginnen. De PvdA die gaat beginnen met zijn pitch. Ja, Henny Wiersma van de PvdA. Het ging over mollenbestrijding. Maar ik wil toch ook nog even iets vertellen over onze lijst. Want onze kandidatencommissie heeft gekozen voor ervaring, hè, want ik zit er al langer in. Maar daarnaast hebben we ook een aantal hele jonge kandidaten. 30 en zelfs één nog van 19. Dus met heel veel ervaring, ook juist op het gebied van water. Dus dat wou ik nog even benadrukken. Hè, PvdA, niet alleen ik. En voor jullie staat ook iemand die graag ook bewoners wil betrekken bij dat hele gebeuren. Dus juist bij je omgeving. En wanneer we het hebben over dieren, mollenbestrijding. Wij zijn ook niet voor roekeloos uitroeien. We hebben ook destijds de motie gesteund van water natuurlijk. Waarin gezegd wordt van je moet het pas bestrijden op het moment dat het echt overlast geeft. En dat geldt eigenlijk voor alle dieren. Want ook bij de muskusratten hebben we eigenlijk ook een besluit genomen dat die tot aan de grens, zeg maar, naar buiten worden gedreven. Dus ook niet rücksichtloos worden gedood. Want ja, je moet de natuur ook beschermen. En wat ook verteld werd, het bespaart uiteraard ook in kosten. Het heeft de helft minder gekost dan eerder met die mollenbestrijding. Dus dat is wat betreft mollenbestrijding, alleen waar het moet en niet nodig, onnodig. Okay, wat vind jij ervan? Ja, ik dacht dat ik een pitch zou gaan houden, maar ik wil wel even op die mollen reageren. U kunt even kort reageren. Even. Ik reageer er even op. Wij zijn de veiligheid van de dijken die staat voorop bij ons. En dat betekent als er overlast is door dieren die de staat van de dijken aantast, dan moeten die dieren eruit. En de wijze waarop, daar kan over gesproken worden. Ze hoeven niet per se dood, wat ons betreft. Maar ze moeten er wel uit. Ook als het aangetoond wordt dat ze het eigenlijk geen schade opnemen. Maar gaan we wel gewoon een pitch houden of gaan we een debat met elkaar voeren? ik wilde mijn pitch houden over de veiligheid. Want dat vinden wij bovenaan staan als SGP... De veiligheid in ons waterschap, met name de kerntaken, die moeten wij blijvend goed blijven uitvoeren. Het is daarnet ook al door VVD gezegd, als we terugkijken naar 70 jaar geleden, wat er gebeurd is in dit gebied. Ook hier in Dordrecht en omgeving, maar vooral ook de Zuid-Hollandse eilanden en Zeeland. Dan moeten we echt op de veiligheid van onze dijken blijven letten. En dat gaat misschien nog wel 30 jaar goed. Maar we zullen ook voor de toekomst andere maatregelen moeten gaan bedenken. En waterveiligheid ook met het oog op de hevige regenbuien. Die komen van de rivier af dan of op het land zelf. En dan moeten we daar ook maatregelen voor nemen. Een robuuster watersysteem maken. Dus onze afvoer van water ook beter maken. Maar ook opvang van water in het gebied mogelijk maken. Okay. Ja. Ook mag ik even doorgaan? Ja. Heel even, u heeft nog heel even. Ik vind kort. Het, misschien mag ik het zeggen, van de pitch zou eigenlijk dan gaan over mollenbestrijding. Of gaan we toch ons verhaal houden van over ook eerlijk delen? Dat is even een beetje mijn onzekerheid even. Ja, de inhoud debat van uw pitch is zeg maar de eigen. Eigenlijk is de tijd al een beetje voorbij. Dus ik wou eigenlijk zeggen, ja, helaas, sorry. Ja, nou, ja. Eerlijk delen, kwijtschelding voor mensen met sociale media. En u in 3 woorden? Ik mee eens. Okay. Helemaal mee eens. Wij zijn het altijd eens. Mensen die het niet kunnen betalen, daar moeten we kwijtscheldingsregeling voor houden. Oké, top. Daar zijn we duidelijk in.
Ja, dan gaan we nu door. Even lekker luisteren naar muziek terwijl de partijen om worden gewisseld. Toch nog even een applaus voor de twee pitches. Ja. Welkom terug allemaal. De komende drie kwartier gaan we nog vier blokjes bespreken met z'n allen. Ik zou zeggen, laat ik zelf zo weinig mogelijk aan het woord zijn. We zijn hier met Water Natuurlijk, de SGP en de VVD. Het onderwerp waar we het over gaan hebben is: wat doen de waterschappen nou concreet voor de inwoners? Om te beginnen bij Water Natuurlijk. Wat doen jullie nou concreet voor onze inwoners? Wat wij doen is samenwerken, maar dat is ook wat we gedaan hebben. Duurzaamheid. Tot voor kort waren bomen vogelvrij in dit waterschap. En dankzij een initiatief van Water Natuurlijk wordt voor elke gekapte boom nu een nieuwe boom gekapt en zijn duizenden bomen van de kap gered. Belangrijk voor ons landschap, belangrijk voor de economie, recreatie. De kwijtschelding hebben we het al over gehad. Bij de inrichting van het watersysteem, SGP zei het, moeten we naar de toekomst kijken. Wij hebben het initiatief genomen om het klimaat van 2050 maatgevend te maken voor de inrichting van het watersysteem. Want slechts 1% van ons watersysteem bestaat uit water, van ons land bestaat uit water. En dat betekent dat bij buien de landerijen onderlopen, maar ook de stad. En ik had het net over de stad. 120.000 inwoners in Dordrecht. 20 jaar geleden was ik hier bezig met funderingsproblemen. En die ontstonden door droogte. 1999 was een droge zomer. Dat was uitzonderlijk. 2003 was een droge zomer. En toen hadden we een systeem bedacht om die funderingen te beschermen en onder water te zetten. En dat werkt. Er was alleen één probleem. Er was eigenlijk niet genoeg water. En dat was toen, 20 jaar geleden. Het is nu alleen maar erger geworden. Dus de vraag is, wat kunnen wij samen doen om die stad robuuster te maken?
te beschermen. Want we hebben het nog niet over de stad gehad. En bij die stad horen de zuiveringen. Samen met de VVD hebben wij het initiatief genomen om te kijken, die 20 zuiveringen die in het waterschap zijn, die zijn allemaal oud en versleten en aan onderhoud toe. Dat gaat honderden miljoenen kosten. We wisten niet of dat nou 100 miljoen of 1 miljard of 2 miljard was. Toen hebben we gezegd, nee, we moeten overzicht creëren. Wat is het probleem? Wat zijn de eisen? Welke wensen hebben we met betrekking tot medicijnen? Met betrekking tot terugwinnen van fosfaat en plastic en weet ik wat al niet. Maar we moeten overzicht hebben. Dat is een schabloon geworden voor het waterschap. Voor de totale assets, alle dingen die we hebben. En dat maakt het waterschap efficiënter en beter, maar dat kan alleen door samenwerken. Dus we wou eigenlijk dit gesprek niet hebben over waar we oneens over zijn, maar over waar we elkaar kunnen vinden. Want dan lossen we problemen op. Ja, ik zou zeggen, ga vooral over de inhoud van uw eigen gesprek. En als jullie het met elkaar eens zijn, laat het ook vooral weten. Nu graag het woord aan de VVD. Ja, dank u wel, Tim. Wat doen we voor de inwoners? En ik wil ook op dit moment even starten met het punt van, ja, wat doen wij voor de inwoners en wie hebben wij op onze lijst staan? Want het zijn ook inwoners. Uit deze regio hebben we ook een paar mensen op onze lijst staan. Bertine Veenhuizen uit Dordrecht, Terry van Ditmars uit Zwijndrecht, Richard Goudriaan, ook uit Dordrecht, Marijn van der Vrede uit Dordrecht, ook een hele jonge vent. Dus wat dat betreft hebben we ook een flinke mooie leeftijdsverdeling. Werner Boom uit Dordrecht en Aad Ouwerkerk uit Hendrik Ido Ambacht. Ah, het is onze lijstduwer. Hebben die inwoners in al even benoemd, Tim. En als het dan gaat over wat doen we samen met inwoners en waar zijn we voor, dan hebben wij als VVD in al ook in ons programma staan dat we de participatie van bewoners, inwoners willen verbeteren en versterken. Een hele algemene term. En dat zullen ook andere partijen met de VVD wel eens zijn. We zijn daar al een stukje op verbeterd in de afgelopen jaren, maar het kan nog steeds heel veel beter. Vandaag had ik iemand aan de telefoon, die belde me op als waterschapsbestuurder en die zei, Frank, ik ben nu al 8 maanden bezig, zeg maar, om iets geregeld te krijgen bij het waterschap. Ik zeg, ja, ben je het dan niet eens met het waterschap? Hij zei, nee, ze bellen geen eens terug. Nou, dan voel ik mij als bestuurder van het waterschap heel erg aangesproken. Ik weet niet precies wat er gebeurd is, maar dat soort situaties mogen niet gebeuren. Participatie voor trajecten die we gezamenlijk ingaan. Of dat het nu gaat over de wegen, of dat het nu gaat over de veiligheid van de dijken. Maar betrokkenheid van bewoners vinden wij als VVD heel belangrijk. En gelukkig zijn meerdere partijen ook met ons eens. Ja, hartstikke bedankt. Graag nu het woord naar de SGP. Ja, ik begin ook eventjes met wie staan er bij ons op de lijst. Naast mij als lijsttrekker staat als tweede Bert Staat, die hier ook aanwezig is. En Bert heeft een lange carrière bij Rijkswaterstaat, dus die weet ook als geen ander wat er in Nederland met dijken en bruggen en elementen, hoe heet dat, kunstwerk aan de hand is. Tunnels vooral ook. En dat als derde hebben we Thijs Visser. En Thijs Visser is ook 28 en woont in Middelhannis. Dat zijn de drie en we hebben als vierde Albert-Jan van den Berg. En Albert-Jan is 43, meen ik. En die is kweker, dus die is zelf van de agrarische achtergrond. Ja, wat doen wij voor de inwoners? We hebben het net al gehad over kwijtschelding in elk geval voor mensen die het niet kunnen betalen. Dat vinden we wel belangrijk. Wat we ook heel belangrijk vinden, we gaan echt voor de kerntaken. De waterveiligheid is gewoon heel erg belangrijk. Ik ging net even naar het toilet, maar staat daar, wat gaat u doen als het water hoog staat? Wij hebben de indruk dat Nederland niet weet wat ze moeten gaan doen als het water hoog staat. En dat moet echt landen. Wat 70 jaar terug is meegemaakt, dat weten de mensen hier niet meer. Ze denken elke dag dat ze veilig wonen. En die veiligheid is toch enigszins een soort schijnveiligheid. Het watersysteem kan nog steeds elke dag falen. De kans is misschien kleiner als in 1953, maar het kan nog steeds falen. En daar moeten we echt mee bezig blijven voor de toekomst. Ook in de polders, eens. En het vernieuwen van de wij zijn als SGP zeker voor het vernieuwen van de installaties, want die zijn oud en versleten. Daar moet hard aan gewerkt worden om dat op te knappen. Maar dat betekent ook
dat de burgers mee moeten gaan betalen. Want de tarieven die zullen echt gaan stijgen. Dat kan niet anders. Ik weet niet of andere mensen er anders over denken, maar... Nee, daar hebben we zelfs een debat over gehad. Want toen zei u, het mag niet meer dan 2% stijgen. Toen zei ik, nou, als je weet of het een miljoen of een miljard kost, dan moeten ze misschien wel met 200% stijgen. Onze taken, die bepalen de veiligheid, die bepaalt wat wij doen moeten. Wij hebben als SGP al jarenlang gevraagd van, neem nou eens een scope van 10 jaar en verder, financieel. En dat gebeurt niet. Ja, daar zijn we het over eens. Als ik een voorzet mag doen, als u even iets verder ging dan het toilet, had u iets anders kunnen zien, want er is hier een tentoonstelling over dat overstromen. En er is ook een tentoonstelling over hoe die stad eruit zou kunnen zien als we die beter beschermen tegen de wateroverlast. Want hier op de Staart zijn we veilig, maar de polders die zijn beneden NAP. En als die overstromen, moet je veilig naar de Staart kunnen. En er is een plan van de Internationale Architectuur Biennale Rotterdam, speciaal in 2021 gemaakt, 600 jaar na de watersnood, om alle parken in Dordrecht te verbinden en daar een veilige route doorheen te maken naar de Staart. En dan breng je dingen bij elkaar, dan breng je biodiversiteit, dan breng je ruimte voor water in de stad en dan breng je veiligheid. En dat is wat we met elkaar kunnen bouwen. En dan moeten we breder zien dan alleen die kerntaken. Daar moeten jullie toch mee eens zijn. Maar graag misschien ook even de VVD een mogelijkheid geven om te reageren tussendoor. Nou, zojuist even over de maatregelen, zeg maar, die bijvoorbeeld gaan over de zuiveringen. Nou, in de periode dat ik nu in bestuur zit op dit moment hebben we daar ook al hard aan gewerkt. Een hele technische term, maar het gaat over asset lifecycle management studies. Nou, vergeet u dat gelijk weer, dat woord. Maar toekomststudies voor de zuiveringen. En juist ook vanuit de VVD, maar ik moet zeggen ook met steun van andere partijen. De heer Mollema gaf het ook al aan. Hebben we hard gewerkt, zeg maar, aan het maken van een plan daarvoor. Waarbij we inderdaad op langere termijn kijken van waar moeten onze zuiveringen aan gaan voldoen. En dat kunnen best heel veel maatregelen zijn. Vanavond kwam ook al even naar voren de medicijnresten. Er wordt nogal veel gesproken in de hele wereld en zeker in Den Haag over gewasbeschermingsmiddelen of bestrijdingsmiddelen, zeggen anderen. Maar als we kijken naar medicijnresten, er komt per jaar 170 ton, 170.000 kilo aan medicijnresten in het water terecht. Nou, dat moeten we met z'n allen niet willen. En dat is misschien nog wel exclusief de jointjes die vanavond genoemd werden. Dus wat dat betreft moeten we daar hard aan werken. Maar dat kost wel geld en niet zo weinig ook. Plus de vraag dat van een aantal stoffen helemaal nog niet bekend is of dat we het eruit kunnen halen. Hier in Dordrecht, het werd gememoreerd vanavond, PFAS speelt hier vanuit Gemoer. Maar PFAS, daar hebben we als waterschap in hele directe zin geen invloed op. Het gaat gewoon door onze zuivering heen en het gaat naar het oppervlaktewater toe. Maar dat betekent dat we nog heel veel innovatie en onderzoek nodig hebben om tot goede oplossingen te komen. En dat kost geld en dat zullen we ook op een gematigde wijze moeten doen. Tenminste, daar staat de VVD dan voor. Duurzaamheid moet ook wel betaalbaar zijn. Want anders dan prijzen we onszelf helemaal uit de markt en maken we de lasten veel te hoog. Dus ik zal niet ontkennen dat lasten zullen gaan stijgen, alleen al door inflatie. Maar we moeten dat wel de lasten wel op een zo laag mogelijk niveau zien te houden. Ja, ja. Ik zie de SGP knikken, bent u het eens? Ja, daar zijn wij het volledig mee eens. Want de kosten moeten... We moeten wel oppassen dat we niet alleen op kosten sturen. Je moet ook nadenken van wat is nodig om in de toekomst het allemaal te kunnen financieren. En daarom vroeg ik ook een langere periode waarin je kan zien wat de kosten gaan doen. Dat is één. En ik ben het ook volledig eens met de vorige spreker over de kennis om dingen uit het water te halen, moet voor een deel nog ontwikkeld worden. We kunnen al een vierde trap achter de zuivering zetten, om het in technische termen te zetten. Maar die is schrikbarend duur. En dat betekent, als we daarvoor kiezen, dat de tarieven ook inderdaad schrikbarend zullen stijgen. En de vraag is of je dan het doel bereikt, want heb je maar één stof eruit gehaald. Dat is, daarover kunnen we het eens zijn. De vraag is of je dat via een vierde trap moet doen. Want de beste aanpak is bij de bron. Ja. En de bron betekent ophalen bij de zorgcentra, het ziekenhuis hier
is al aan het zuiveren. In Utrecht gebeurt dat al. En in de Unieverband, dat zijn alle waterschappen samen, moeten we dit vraagstuk kunnen aanpakken. Dus hierover zijn we het eens. Nu over de inrichting van het buitengebied. Want we moeten dat water naar de stad brengen en het water moet gezuiverd worden. En wij pleiten er dus voor dat er overloopgebieden komen in het buitengebied om water op te vangen voor de landbouw, voor de natuur en voor de stad. En dat sloten, dat er meer water komt, dat sloten breder worden met natuurvriendelijke oevers, zodat je een robuuste verbinding hebt en het water zichzelf ook kan reinigen. Want onze sloten in het waterschap zijn dramatisch van kwaliteit. Ze voldoen niet aan de keur, ze zijn onvoldoende diep en de waterkwaliteit is puur slecht. Daar zijn we het helemaal niet mee eens met die laatste constatering vanuit mijn collega-partij. De waterkwaliteit en de sloten, die is zo ongeveer op drinkwaterkwaliteit, dus dat is allemaal hartstikke goed. En ze voldoen ook aan de keur, want ze worden elk jaar allemaal nagelopen. En als een ondernemer zeg maar niet aan de eisen voldoet, dan wordt hij daarop aangesproken. Dus ja, wat dat betreft wordt hij ook nog bekeurd inderdaad. Misschien dat u dan eens door het landschap gaat, dan ziet u dat de oevers instorten omdat ze te steil zijn. Dat betekent dat ze zijn van zichzelf niet stabiel. Dat betekent ook dat er te weinig berging is en dat al dat maaisel en al die grond die komt in de sloot terecht, dat is bagger. Daar geven we al 8 miljoen euro per jaar aan uit. En dat kan dus veel slimmer. Die sloten voldoen gewoon niet. Ga eens om je heen kijken. Het zijn twee hele verschillende dingen, want ze voldoen wel aan de eisen. Want elke sloot die heeft zeg maar, zijn verhang, wat precies is gedefinieerd zeg maar, door het waterschap. Dus die voldoen gewoon aan de eisen. Daar hoeven we geen enkel discussie over te hebben. Dat er dingen anders kunnen als het gaat over de wateropgave, zoals dat dan heet. Hoeveel waterberging moeten we nou creëren, gewoon met meertjes en vijvertjes en dat soort zaken, om aan toekomstige zware regenval te voldoen? Nou, daar hebben we wel een gezamenlijk punt. Maar dan zegt mijn buurman hier, ja, we zoeken dat in het landelijk gebied. Nee, ook in de stad. Ja, is dat nodig? Want als het gaat over, als er een grotere bui valt, en dikwijls valt die ook nog wel in de rand van de stad door de hoge temperaturen daar, dan heeft het buitengebied daar zeg maar, de grote problemen van en die ondervindt daar het overlast van. Dus dan moet je ook in de stad werken aan het opvangen van water. Dus bijvoorbeeld bij het bouwen van huizen daar ook rekening mee houden. En als we in dit gebied nog, of in heel Nederland, zeg maar, nog 1 miljoen huizen willen bouwen en in onze provincie nog, wat is het, 300.000 huizen geloof ik, in de komende 10 jaar. Nou, dan moet elk huis wel een stuk water kunnen bergen, want anders dan gaat het niet goed. Als het dan water natuurlijk is, wordt elk nieuw huis gebouwd zonder hemelwateraansluiting. Los het maar op je eigen terrein. Maar dat betekent ook voor bedrijventerreinen. Sinds dat Dordtse Kil 4, dat zijn die lelijke dozen op dat nieuwe industrieterrein hier, gebouwd is, hebben de boeren in het bemalingsgebied Prinsenheuvel steeds meer wateroverlast en een slechte waterkwaliteit. Omdat wij als Dordrecht samen met de gemeente, maar ook samen met het waterschap, er niet voor zorgen dat ons watersysteem, wat nu al te klein is, ook voor de toekomst robuust is. Daar moeten we heel hard aan werken. Dat is voor ons prioriteit nummer 1. Okay. Ik wil graag SGP als afsluiter het woord geven. Zal het niet komen? Hè? Wij praten natuurlijk vanuit het waterschap, maar we hebben geen vuist. Snap je wat ik bedoel? Wij kunnen onze invloed wel uitoefenen. We kunnen onze invloed uitoefenen naar het Rijk en naar de gemeentes enzovoorts. Maar we hebben vanuit onze functionele achtergrond kunnen wij niet dingen eisen. Ze krijgen gewoon geen vergunning. Ik heb Centraal Station, daar moest een waterberging komen. Ik heb gezegd, jullie stoppen met bouwen totdat die waterberging is gerealiseerd. Heb je het wel over een gebouw van honderden miljoenen? Het kan wel, als je maar durft. Echt het allerlaatste woord aan de VVD. Van de gemeente. Kijk, als waterschap. Als het waterschap. Maar goed, als waterschap. En dus, daar heb je wel instrumenten. En dat zien we ook vanuit de VVD heel duidelijk wel gebeuren. Maar als het dan zeker nu zeg maar, het nieuwe beleid meer vorm krijgt over water en bodemsturend. Waar we overigens. Dat is een hele gemakkelijke term, maar daar moeten we heel goed over nadenken. En ook een goede discussie over voeren straks in ons bestuur. Van wat bedoelen we daar nu precies mee? Want water- en bodemsturend zou je ook zo uit kunnen leggen van nou, bouw helemaal maar geen huizen meer op of onder zeeniveau. Nou, dan zijn we snel uitgebouwd in dit gebied en in onze hele provincie. Ja. Dus daar moeten we even goed over nadenken wat we daaronder verstaan. Onder water- en bodemsturend. Onder bodemsturend kan ik ook zeggen als boer,
We leven hier in een van de meest vruchtbare delta's ter wereld. Met hele goede landbouwgrond, met hele goede voedselproductie, waarvan misschien ook wel een stukje exporteren, maar dan verdienen we daar weer ons geld mee om onze welvaart te kunnen betalen. En ook om zeg maar, de armen een stukje te kunnen ondersteunen. Die voedselproductie moeten we handhaven en dus ook zeg maar, de bodem die daarvoor geschikt is handhaven. En zoals wat Water natuurlijk nu zegt, nou, heel veel natuurvriendelijke oevers aanleggen. Nou, dat zien wij zo direct nog niet zitten, want het is maar de vraag of dat werkt. We weten wel wat het kost, maar we weten niet wat het oplevert. Ik wil graag alle drie de sprekers bedanken. En op die manier komen we aan bij blokje 6. En bij blokje 6 gaan we het hebben over water. Haha, wie zou dat gedacht hebben? Maar we gaan het hebben over schoon water. En daarvoor hebben we deze keer het CDA en de Partij voor de Dieren. Zoals je ziet, er is één partij afwezig. Helaas is Waterschapspartij Hollandse Delta er niet. Dus we zijn met z'n tweetjes. Dus we doen een ietsjes kortere ronde. Maar dat mag de pret niet bederven. Ik geef graag het woord aan het CDA. Hoe houden jullie water schoon? Dankjewel, Tim. Ja, kijk, er is vanavond al heel veel over gezegd ook.
Maar het CDA vindt het eigenlijk wel belangrijk dat we hebben het vaak of aan de voorkant afvangen of achteraf zuiveren. Maar ik denk dat dat een illusie is. We moeten het allemaal tegelijkertijd doen. Dus we moeten het bij de bron afpakken. Mijn collega van Water Natuurlijk zei al iets over het lokale ziekenhuis. Volgens mij moet je dat zeker doen. Maar ook tijdens het proces dat het alsnog in ons watersysteem zit, zou je het moeten zuiveren. Daarbij is het ook, dat zei mijn collega van de PvdA al, ook belangrijk dat het lozen van chemische troep in ons water ook gewoon afgelopen moet zijn. En dat kan je doen door natuurlijk de vergunningverlening aan te pakken. En dat is ook iets waar wij de komende tijd op willen inzetten. En wat ik misschien nog wel het allerbelangrijkste is, ik zei net ook al iets over onze historie. En als land ook zijn we natuurlijk heel goed in innoveren. En dat is denk ik ook de sleutel. Misschien weten de aanwezigen en de kijkers thuis en de luisteraars het ook. Toen JFK op Cape Canaveral zijn speech hield waar hij het had over een mens op de maan zetten, kwam één ding ook heel goed naar voren. Dat er dingen nodig waren die nog niet uitgevonden waren, maar dat ze dat wel gingen doen omdat die man op de maan moest. En volgens mij is dat ook de crux en dat is ook wat het CDA denkt dat het belangrijkste is. Oké, hartstikke bedankt. Ik geef graag het woord aan de Partij voor de Dieren. Ja, I had a dream. De waterkwaliteit. In jaren 2027 moet de waterkwaliteit op orde zijn. Oftewel de kaderrichtlijn water. En in deze Hollandse delta zijn weinig tot geen enkel waterlichaam op de juiste, heeft de juiste norm. Ik ben heel erg verbaasd en ook eigenlijk blij om te horen dat je heel erg, dat de CDA heel erg wil inzetten op het schoonmaken van het water. En dat is heel fijn om te horen. Maar het water hier in Hollandse Delta is heel erg vervuild met mest, met kunstmest, maar ook met lozing van de industrie. Niet alleen van gemoers, maar ook van het havenindustrieel gebied bijvoorbeeld, het HIK. En ook voor de, door de gewasbestrijdingsmiddelen, maar laten we even noemen hoe het is, dus gewoon het gif. En ja, hoe denken jullie daar iets aan te doen? Ja, dankjewel. Ik ben natuurlijk deels met je eens. We benaderen het nu natuurlijk wel als een lokaal probleem. Terwijl we niet moeten vergeten, dit is een delta. Hè? Zo'n beetje alle grote rivieren komen hier samen. En die rivieren beginnen niet in Nederland en ook niet in de Hollandse delta. Dus volgens mij moet je met andere waterschappen, andere landen, met de Europese Unie ook optrekken om te zorgen dat de vervuiling ook daar aan de bron wordt aangepakt. Zoals je ook heel erg terecht zegt, denk ik dat we te weinig hebben gedaan aan de KRW. Het wordt ook niet voor niets de nieuwe crisis genoemd in het land. Dus ik vind ook echt dat het hele bestuur, het hele nieuwe bestuur aan zet is om daar ook echt stappen te zetten. Want laten we ook heel eerlijk zijn. Andere partijen hebben net iets gezegd over tariefstijgingen. Maar als we die maatregelen niet halen en we krijgen straks miljoenen boetes vanuit de EU, dan staan we ook allemaal te kijken van ja, waar is dit misgegaan. Dus volgens mij moeten we gewoon elkaar opzoeken en daar naartoe gaan. Wat ik ook wel heel belangrijk vind, is ik kan hier een verhaal houden dat ik overal superveel verstand van heb, maar dat is natuurlijk ook gewoon niet waar. Zoals ik eerder vandaag heb gezegd, ik weet heel veel van infra en dat is de hoofdmoot. Maar wat ik heel belangrijk vind, is dat wij ruim 600 medewerkers hebben op het waterschapskantoor. Die allemaal een eigen specialisme hebben. Die veel meer in stelling gebracht moeten worden om uit te voeren waarvoor ze zijn. Mensen die ervoor gestudeerd hebben. En dan kan het bestuur iets minder praten en dan kan er buiten wat meer gedaan worden. Heel mooi idee. Mooi iets om de komende 4 jaar. Heeft de Partij voor de Dieren ook zo'n groot waterschapskantoor of is dat iets kleiner? Wat zeg je nou, Partij voor de Dieren, een waterschapskantoor zoals het CDA heeft? Of, Nee, het gaat om het waterschap ik wou dat zelf. Het waterschap zelf, zo. Ja, ik snap hem. In de landelijke verkiezingen is CDA is coalitie en de Partij voor de Dieren is oppositie. Hoe moet ik dat zien bij de waterschappen? Als kijker thuis die misschien niet weet, is een samenwerking realistisch of staan jullie daarvoor wel te ver uit elkaar? Jazeker, waterschap. Samenwerking met CDA is realistisch. Wat wij uiteindelijk willen is meer boeren en minder vee, bijvoorbeeld. Dus dat zou al veel prettiger voor het CDA moeten klinken. Maar als je kijkt naar de waterkwaliteit, als je daar iets aan wil doen, kan je dus beginnen door op een andere manier landbouw te bedrijven. Je kan gaan naar een duurzame, natuurinclusieve kringlooplandbouw. Waardoor je al de waterkwaliteit veel beter op peil kan krijgen. Ja. Bedankt. Wat vindt u? Ik zei net iets over innoveren. En ik denk dat als je een sector hebt in het land wat misschien wel veruit het meeste innoveert, zijn dat boeren.
En ik wil ook vooral daar laten waar zij goed in zijn. Nogmaals, ik kan het allemaal wel bedenken, maar ik ben geen boer. En mijn vader was geen boer en zijn vader was ook geen boer. Dus ik vind dat je met de landbouw moet kijken wat er kan, hoe het kan. En om op de samenwerking te gaan, ik ben van het CDA. Maar ik geloof ook niet in dat hokjesdenken. Want aan het eind van de rit zitten we straks met z'n allen in dat bestuur. En je zit daar voor iedere inwoner. En niet alleen voor diegene die voor het CDA gestemd heeft of voor de Partij van de Dieren. Dus volgens mij moet je ook helemaal niet in dat soort dingen denken. We hebben nu ook al een VV-breed programma gehad. Volgens mij moeten we gewoon uitvoeren wat het beste is voor de inwoner. Ja, en op die manier denk ik dat we dit heel erg mooi met z'n tweeën kunnen afsluiten. Graag een groot applaus voor deze twee sprekers. En dan gaan we voor volgens mij de laatste keer naar een nummer van u luisteren. Dus ik zou zeggen, ga vooral je gang. Dankjewel, zeg maar jij. Ja, hij is goed. Zijn we aangebroken bij het laatste debatblokje. Na dit debatblokje gaan we nog één keertje met alle partijen een laatste statement doen. En het is laatst complimentjesdag geweest, dus we gaan dat nog één keer terughalen. We gaan aan het einde elkaar nog één compliment geven. Nu hebben we nog 16 minuten. We moeten nog twee dingen doen, dus we gaan een heel klein beetje snel door. Ik heb hier de Partij voor de Arbeid 50PLUS en de Boerenburgerbeweging. En we gaan praten over bestuurscultuur. Iets wat landelijk ook wel heel bekend is. Hoe zit dat nou bij de waterschappen? Ik geef graag het woord aan de Boerenburgerbeweging. Ja, dankjewel Tim.
Kijk, bestuurscultuur. Een supermooi onderwerp om hier eens over te hebben. Want ja, de afgelopen 4 jaar zijn er misschien 3 jaar verloren gegaan aan bestuurlijke rompslomp, chaos en ruzie. Hierdoor zijn ontzettend veel projecten niet van de grond gekomen en ze of op de grond of op de plank blijven liggen. We vernamen het eigenlijk al een beetje in het vorige blok, hè? Dat de VVD, de Water Natuurlijk en... wat was even, ben ik hem kwijt? SGP. Ja. Allebei huidige bestuurders. Dat er gewoon heel veel achterstallig onderhoud is. Ook in de gemalen. Gemalen die ons water, die ons land droog moeten houden. Daar achterstallig onderhoud. Dat er nu vele miljoenen daar nu naartoe moeten. Omdat we achterstallig, omdat er zo'n bestuurscultuur geheerst heeft. Dat niet functioneert. Beleidskader richting water. Nog niks aan gedaan. We horen het. Miljoenen boetes als we dat niet omdoen. Maar dat is een stukje praktijk dat we nu al zien. En waar zijn jullie op dit moment mee bezig, het huidige bestuur? Ze zijn, in plaats van ze bezig zijn met een goed overdracht naar de nieuwe gekozen volksvertegenwoordigers, bent u nu onderzoek aan het doen aan het nieuwe, om het nieuwe bestuur, hoe die eruit moet komen zien. Dat is toch de omgekeerde wereld. Het argument dat u gebruikt om de nieuwe bestuur een goede start mee te geven, voelt als drijfzand. U heeft de afgelopen 4 jaar de mogelijkheid gehad om dat te realiseren. Maar het is als niets uitgelopen. Dit geeft als voor de BBB totaal geen vertrouwen. Dus wij doen absoluut nog niet mee aan de informatie waar jullie nu mee bezig zijn. De kiezer is nu aan het woord. Dat is democratie. En daar staat de BBB voor. Eerst de kiezers, dan informeren en formeren. Ja, hartstikke bedankt. Nu door naar de volgende. Dat is de partij 50+. Ik heb een lastig onderwerp. Nou, de bestuurscultuur. Ja, ik ben verse voorraad en ik heb niet in het bestuur gezeten. Ik had er moeilijk van vinden. Ik heb er wat gehoord. Ik heb het gelezen, net als u dat gedaan heeft. En ja, dat is voltooid verleden tijd dadelijk. We zullen vooruit moeten. Ik ben van samenwerking. En als we met elkaar een mooi product kunnen neerzetten, dan heb je elkaar nodig. Daar ben ik voor. En ik heb ook zo mijn ideeën over wat wel en niet goed is. Maar uiteindelijk zul je het met elkaar moeten doen. En ik denk dat als we kijken naar 50+ in de gemeenteraad van Rotterdam, waar ik zelf op burgerraadslid ben, daar proberen we heel sterk die verbinding te zoeken met de andere partijen. Want uiteindelijk is hetzelfde doel. Hè? We willen een mooie Rotterdam, we willen een goed waterschap. Dat is wat we willen. Dat kun je alleen samen bereiken. Dus kun je wel ruzie gaan maken. Daar hebben we binnen 50+ wel een mooie traditie in. Maar onderling zelf kunnen we het prima vinden. En daar ga ik voor. En daar gaan wij hierin voor het waterschap ook voor. Ja, nou, Maaike, ik voel me best aangesproken. Want ik ben van de PvdA. Ik heb in het bestuur gezeten de afgelopen jaren. Maar waar komt die verziekte bestuurscultuur dan vandaan? Dat komt omdat er heel veel mensen voor eigen belang zitten. Ik heb nog geen orgaan meegemaakt waarin, en juist bij het waterschap, dat mensen voor eigen belang zitten. En ik ben nu ook heel erg bang voor die versnippering. Want er zijn nu 15 partijen, waaronder jullie partij ook. Hè? Je had ook de afgelopen jaren je kunnen aansluiten bij een partij die wel aan je hart lag. Hè? Na aan het hart lag en voor je belangen op zou komen. Want je moet het toch samen doen. We hadden het net over van kun je die vuist maken? Ja, als je het samen doet. Kijk, wij hebben daar als PvdA de afgelopen jaren ook wel positief aan geprobeerd te werken. Door inderdaad bij boeren op bezoek te gaan. Door ook allerlei dingen. En daar komt ook eigenlijk dit voorstel uit voor. Van stel nou een onafhankelijke formateur aan om te kijken dat je op één lijn kan komen. Ja, maar dat is toch vooruit regeren wat nog helemaal niet van toepassing is. Nee, maar de kiezer is aan het woord. Niet door elkaar praten, u mag alle het is ook een oriëntatie, hè? Het is ook een oriëntatie, maar als iedereen natuurlijk op zijn eigen stekkie blijft zitten, en dat is, en natuurlijk na de verkiezingen, dan komt pas de formatie. Maar waardoor is de ellende ontstaan? Doordat juist
daar geen eerlijke afspraken werden gemaakt. Dus je wil juist wel... Het is een les geweest vanuit het verleden en we kijken naar de toekomst. Maar als je... Mag ik daar even op reageren? U mag daar even op reageren, ja. Allereerst, BBB was nooit in het waterschap gegaan als ze ons die zetel die afgenomen hadden van de landbouw. Laat dat duidelijk zijn. Dus we hebben er zelf, D66, hebben er allemaal zelf aan te danken. Dat wij ze als krachtige partij opkomen voor de burgers, voor alle waterelementen die ermee te maken hebben. Ten tweede, even de boerenburger. U heeft verteld ook van dat u ons wil beschermen als nieuwe fracties, om daar beter mee om te gaan. U had dan toch ook alle partijprogramma's van de site af kunnen halen, van elke partij, dat naast elkaar kunnen leggen en kijken wie wat zou kunnen doen. Waarvoor moeten dan twee van die zwaargewichten in de strijd worden gegooid om... Nou, dan hebben we het over het democratische systeem. We hebben daar met z'n allen voor gekozen. Het was niet helemaal unaniem. Okay, maar juist. 21 mensen, ja, maar juist de mensen die niet bij het voorgesprek waren. Je was er zelf ook bij. Ja. We hebben 2 uur gesproken. Ja. En we zijn daarin tot elkaar gekomen. Nee, toen werd er gezegd dat het anoniem is. Maar er waren zeker 4, 5 tegenspoten. Dus dan is het niet anoniem. Wil misschien 50 plus daarop reageren? Ik zou een beetje te verbazen hier. Ik bedoel, dat oud-zeer en zo, hartstikke ja, leuk. Ja, dat wordt boven water gehaald. Geen oud-zeer, want ik ben hartstikke pardon? Nieuw. Wij zijn de verse partij. Nou ja, dames, ik geef nu het eerste. Ik denk dat we wel een duidelijk voorbeeld krijgen van deze bestuurscultuur. Nee, als we door elkaar gaan praten, dat 50 plus aan het woord is. Oké, nou zeg jij het maar. Ik heb hier geen oplossingen natuurlijk, want ik ken Ader geschiedenis. Ik wil hem ook helemaal niet kennen. We moeten vooruit. En natuurlijk, wat je kijk, er is een leuke Duitse filosoof geweest die heeft gezegd, in het verleden gebeurt niks meer. En dat is nog steeds waar. Dus we zullen vooruit moeten en we kunnen van alles vinden van elkaar. En we kunnen de procedure die nu afgesproken is misschien niet geweldig vinden, maar we zullen wel door moeten met elkaar. Uiteindelijk daar de oplossing. Wil je elkaar leren kennen of ga je van elkaar weg? Ja, ik denk dat onze meningen en wat we willen, dat het juist heel dicht bij elkaar ligt. Omdat wij dat ook willen voor onze toekomst. Er werd net ook gezegd van de vervuiling van het water, hè, de chemische industrie. Van waarom maken wij dan die vuist niet en zeggen wij dan niet tegen die industrieën van dit kan niet meer? Dat moet toch mogelijk zijn? Hmm. Er wordt zoveel verdiend door de farmaceutische industrie. Ja, maar wij hebben het hier over bestuurscultuur. Ja, maar als bestuur kunnen wij pas een vuist maken als we op één lijn staan. En dat is nou ook het proces van die formatie. En als je denkt van ja, het werkt niet, dan trek je terug. Want het moment van de verkiezingen is inderdaad het moment dat we dat beslissen. De huidige VV heeft in zijn wijsheid en ook in de samenwerking die we eigenlijk wilden. Want we zijn echt ook geen vijanden van elkaar. Maar het is op een verkeerde manier uit elkaar gegaan. Dat wilden we voorkomen. Laten we kijken, laten we dat dan ook een kans geven. Maar laat de burger kiezen. De burger kiest dan. U heeft vier jaar de tijd gehad om dat te doen. Ja, maar 3 jaar van weggegooid. Ik heb ook geluisterd naar de burgers. Ik heb me ingezet voor de vervuiling van de plas van Heenvliet. Ik heb me ingezet om het waterschap op te roepen van zeg wat tegen die fabrieken. Ik heb me ingezet op vele, om de biodiversiteit en de duurzaamheid, om dat veel meer op de agenda te krijgen. En ik ben met je eens, we hadden nog veel meer kunnen bereiken. Want ik ben ook niet trots op wat er allemaal gebeurd is. Aan de hand van de tijd gaan we... Ik merk dat jullie het niet... Ja, maar dat is ook waar debatten voor zijn. Dus ik zou ook zeggen, ga vooral door met dit gesprek. Ik wil graag alle sprekers die niet op het podium zijn graag naar voren uitnodigen. Zodat we met z'n allen nog een gezamenlijke afsluiting kunnen maken. Ik zou zeggen, ga met z'n allen gezellig op een rij staan. Want ja, na dit heftige gesprek denk ik dat het echt wel tijd is voor een complimentje. Misschien naar elkaar toe. Kijken of iedereen er is, bijna wel. En behalve een complimentje wil ik jullie ook de kans geven om een slotakkoord te geven. Zorg wel dat we op tijd zijn. Ik zou zeggen, we beginnen helemaal rechts. Een complimentje aan iemand en graag een eindslot van uw partij. Compliment gaat over 2 dingen. Over kwaliteit van je programma en het gaat over hoe je hier gestaan hebt. En ik wil een compliment maken aan iemand die vanavond heel goed gedaan heeft. Dat is Branko Winkels. En ik heb tegen hem gezegd,
onder één voorwaarde, dat je nu eindelijk eens gaat doen wat in je programma staat. Oké. Ja, Partij voor de Dieren, gaat uw gang. Nou, ik sluit me eigenlijk aan bij Water Natuurlijk. Ik vond het een heel fijn gesprek wat wij hier hebben gehad. En ik kijk uit naar een mooie samenwerking met CDA. Hartstikke bedankt. Boerenburgerbeweging. Goed, de burgerbeweging wil aan iedereen een compliment geven. Want we hebben allemaal hier gestaan om voor onze partij op te komen. En we laten het nu aan de kiezers wie gekozen gaat worden. En ik hoop van harte dat we met elkaar na de verkiezingen goed kunnen samenwerken en met elkaar een mooi waterschap kunnen maken. Ja, Tim, jij ook bedankt voor het leiden van dit debat. Maar ik wil er twee uitlichten eigenlijk. Ik wil graag Anne eruit lichten en niet omdat hij wat over mij zegt. En ook Frank, omdat de twee heren echt vanuit de inhoud een verhaal hebben proberen te brengen. Welke partijen waren dat? De VVD en Water Natuurlijk. De VVD en Water Natuurlijk, nou, hartstikke bedankt. Nou, meteen het woord naar de VVD. Ja, dankjewel. Dank voor de complimenten. Eerst nog statement, hè. Dat stond ook in het programma vanuit de VVD. Heel simpel. Stem VVD. Stem VVD voor een betaalbare duurzaamheid. Betaalbare duurzaamheid en een nuchter no-nonsense-beleid in het waterschap. En als het gaat over complimenten, inderdaad, die complimentendag is geweest. Ik vond het een hele mooie. Ik ga nu even geen keus maken, want ik vind dat iedereen, alle partijen, het hunne hebben gedaan om hetgeen vanuit het programma en vanuit hun waarden zeg maar, naar voren te brengen. En voor dank aan de organisatie dat jullie dit gedaan hebben. Dankjewel. Ja, jij ook bedankt. De SGP, gaat u gang. Ja, ook onze dank. We vragen onze kiezers ook allemaal te stemmen op de SGP. Kerntaken voorop. Dat vinden wij nog steeds heel belangrijk, dat de veiligheid in het gebied gewaarborgd blijft. En complimentje gaat naar Henny. Ik vind dat je heel goed geweerd hebt, Henny. Partij voor de Arbeid dus. Ja, uiteraard, Partij voor de Arbeid. Sorry voor de luisteraars. 50 plus is nu eigenlijk heb ik een compliment aan mijn collega's hier achter mij. En dat is met name omdat ik het voor het eerst op deze manier met jullie kennis maak. En ik vind het spannend en ik vind het ook heel leuk. En ik ben onder andere onder de indruk wat meneer van de CDA ook zei, van de heren die al wat langer meelopen in het waterschap en hoe hun kennis en vaardigheden. Ik denk als ik gekozen word, dat ik daar veel kan leren. Maar voor nu, voor onze kiezers, stem nu, kies voor later. Hartstikke bedankt. Het laatste woord is aan de Partij voor de Arbeid. Ja, les best. Ja, stem dus. Het zijn uw woorden, Partij van de Arbeid. Nee, ik wil de complimenten geven aan onze drie nieuwkomers. Want ik zie dat ze zich goed hebben voorbereid. Dat ze zich hebben verdiept in wat er speelt in het waterschap. Ja, en het is ook best heel erg moeilijk. Dus ja, vanuit onze partij willen we heel graag samenwerken. Staan voor heel veel dingen open. En ik roep eigenlijk de kiezers op, ga naar de stembus. Ga in ieder geval stemmen en stem met je hart. Nou, mijn hart ligt bij de natuur, bij duurzaamheid en natuurlijk ook bij het algemeen belang. En dat we zorgen voor de mensen die het ook minder rijk hebben. En sterkste schouders, zwaarste lasten, laten we daar wel aan denken en daar wat meer aan vragen. Dankjewel. En jullie ook bedankt als organisatie natuurlijk. Ja, nee, zeker. Ik wil graag de laatste paar minuten hier hebben een groot applaus voor de mensen achter de schermen, de camera's, de organisatie. Ik wil graag voor de singer en songwriter vanavond, Gerb en Gerrit, ook nog een groot applaus. Bedankt voor je muziek. Ja, jullie hebben vanavond naar een debat gekeken van Water Natuurlijk, de Boerenburgerbeweging, CDA, Partij voor de Arbeid, 50PLUS, niet-waterschapspartij Hollandse Delta, helaas, SGP, Partij voor de Dieren en de VVD. Dit debat is georganiseerd door Via Cultura.